Oké. Maar ik snap niet echt waarom de squishies zo lang duren te maken. Het duurt zo lang voordat ze kan maken. Dit is moeilijk. Oké, de plakband is losgegaan omdat ik het niet kon doen. Dus ik dacht, ik doe wel even zo. Oké. Oh, dit is zo moeilijk. Oké, dus hoofd door. Oké, dus. Oké, dus. Gewoon 1 seconde. Gewoon 1 seconde. Gewoon 1 seconde. Ik ben nog niet klaar. Oké, en ik ga al bijna avondeten. Dus het is best wel vreemd dat ik een YouTube filmpje maak. Het is het eind van de dag bijna. Morgen is het zondag. Vandaag is het zaterdag. En morgen ga ik naar de kerk. Dat is ook best wel leuk om naar de kerk te gaan. Want iedereen wil toch naar de kerk. Wat is er mis met deze plakband? Hey plakband, wat is er mis met jou? Wat is er mis met de plakband? Plakband. Oké, daar maak ik gewoon een knopje van. Ja. Perfect. Ik gooi dat gewoon weg. Nieuwe plakband. Oh, oké. Dit is vreemd. Het lijkt een beetje op een bibliotheekkleur. Oranje. Dat is de lievelingskleur van de bibliotheek. Maar mijn is niet. Mijn lievelingskleur is... Zeg het nou. Alsjeblieft, je moet het weten. Je moet het weten. Je moet het weten. Ik had dat al een keer verteld vandaag. Oké, dat is een heel raar woord. Om uit te spreken. Vreemd. Oké. Wanneer had ik dit gedaan? Oké. Dit duurt best wel lang. Nog een plakbandje. Oké. Oké. Het is al bijna klaar. Oké. Het is bijna klaar. Nog gewoon een beetje wol en een beetje plakband. En een paar smiley face eigenlijk. Oh ja, ik was vergeten om de stiften te pakken. Maar... Oh nee, ik ben vergeten om de stiften te pakken. Oké, dus, ik heb eigenlijk nog stiften hier liggen. Ja, ik heb nog stiften hier liggen. Maar dat zijn oude stiften. Oké, dus, Oké. Bijna klaar. Ik ben vergeten om stiften te pakken. Oké. Mama, ik ben vergeten om de stiften te pakken. Oké. Dus kan je even de stiften pakken in de witte kast voor mij? De witte kast. Al die stiften met die glow narcissen. Oké. Die gaat mijn moeder wel pakken, want nu ben ik hier nog aan het knutselen. Oké. In de witte kast na mijn poster. Oké, ik hoop niet dat ik te lang stil was. Oké. Al deze mooie stiften. Mooi, dankjewel. Oké, dus dit gaat heel goed. Oh. Oké. En als je deze bol wil, je kan het overal kopen. Overal bij de winkels en van knutsel.
knutselen. Overal bij de winkelzak knutselen kan je dit doen. Wow. Plakband. Hoe durf je dit nou te doen aan mij? Plakband houdt van mij en dit doet het niet. Oh, eindelijk. Oh, dankjewel plakband. Eindelijk werk je weer. Ik doe gewoon je eventjes om mijn vinger heen. Ja, dat ziet er geweldig uit. Oké. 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 Wat zeg ik maar? Oké. Oké. Wat zeg ik de hele tijd? Oké. Oké. Nu zeg ik nog een keer die woord. Oké. Nu zeg ik het nog een keer. Oké. Waarom zeg ik het daar? Oké. Waarom zeg ik dat weer? Oké. Waarom zeg ik door, maar... Gaan we verder. Oké. Oh, waarom blijf ik maar die woord zeggen? Okay. Nu zeg ik het nog een keer. Oké. Nu zeg ik het serieus nog een keer. Niet zeggen, Elle. Niet die woord zeggen alweer. Oké. Niet alweer. Oké. Nu zeg ik het alweer automatisch. Oké. Ja, serieus alweer. Oké, ja. Waarom zeg ik nu dit? Ja. Ja. Wat zeg ik alweer? Ja, waarom zeg ik zoveel woordjes automatisch? Oké. Oh, nu zeg ik alweer die woord oké. Oké. Waar kan ik dit plakband plakken? Ik doe gewoon niet op mijn stift. Perfect. Oh, nu zeg ik gewoon weer automatisch oké. Oh, nu zeg ik het nog een keer. Oké. Waar blijf ik maar dan zeggen? Oké. Waarom zeg ik maar? Oké. Waarom zeg ik dan nou? Ja. Nu zeg ik weer ja. Oké. Waarom blijf ik maar die woordjes zeggen? Het zijn babywoordjes. Of niet? Oh, ik doe het niet. Oké. Ja. Oh, nu zeg ik 2 woorden al tegelijk. Oké. Waarom zeg ik maar oké? Niks zeggen. Maar moet ik wel iets zeggen tegen iedereen, toch? Ja. Oh, waarom zeg ik alweer ja? Oké. Waarom zeg ik oké? Oké. Wat zeg ik er nou? Oké, dit gaat eigenlijk best wel goed. De wol moet er een beetje strakker in. Oké, dus je hebt plakband nodig. Oké, ja, dit gaat eigenlijk best wel goed. Creatief met Elle redt de wereld. Creatief met Elle redt de wereld. Dat is wel gek gedaan eigenlijk. Want creatief met Elle, want niemand creatief kan de wereld redden. Nee. Misschien ik wel. Oké, vreemd. Oké, ja. Ja. Ik heb geen idee wat ik kan doen met steeds oranje squishy. Ja. Iedereen like en subscribe. Oké, ja. Bijna klaar, ja. Dan blijf ik maar ja en oké zeggen. Oké, ja. Wat zeg ik dan nou? Oké. Nu ga ik nog een keer. Oké. Dan blijf ik dan maar zeggen.
eigenlijk best wel gek. Oh, waarom is dit zo? Oké. Dus zeg dat ze niet nog weer die wordt. Oké. Dan zeg ik het alweer. Dus we doen het goed. En we proberen altijd om goede dingetjes te doen. En ja, we plakken met plakband heel veel. Er is niet erg veel plakband over op mijn plakbandroller. Grapje, er is wel nog heel veel. Oké, ja. Squishy is klaar. We hebben gewoon nog een gezichtje nodig. En natuurlijk doen we glow in the dark. Met nog een beetje. Oh, ik ben vergeten. Ik moet nog deze plakband gaan plakken. Oh, kom op blauwe. Oh, ja, hier. Ik plak gewoon hier. Perfect. Oké, ja. Dus we doen een gezichtje. We maken een gezichtje. Eerst de ogen. Ik vind het niet zo erg mooi met de glow in the dark. Ik zie het niet. Dan doen we het toch paars. Is dat eigenlijk beter of slechter? Ja, slechter. Ik heb het gevoel dat jullie beter kunnen. Want creatief. En daar kan niemand inhalen. Jullie zijn eigenlijk hier beter in. Want ik zie wat jullie doen. En jullie doen het heel goed. Oh, je kan hier ook kleuren. Cool, ik kan hier op kleuren. Ik wil het ook bij de andere oog hebben. Dat je er ook op kan kleuren. Kijk allemaal. Cool. Jullie moeten dit ook een keer doen. Oké, nu hebben we de roze wol nodig. Maar dan gebruik ik de plakband nu al als ik de schaar nodig heb. Oké. Ja. En we doen het de perfecte. Oké. Dan zeg ik de hele tijd oké. Dan doe ik dat. Oké. Wat zeg ik dan nou? Like en subscribe, zodat ik niet meer die woorden ga zeggen achter elkaar. Like en subscribe, dat gaat beter helpen. Oké, ja. Dus we plakken dit bijvoorbeeld voor zo'n strikjes. Prachtig. Ja. Perfect. Zeg ik serieus alweer, ja. En oké. Ja. Blablabla. Oké, dit gaat heel erg goed. Oké, dus we plakken zo'n plakbandje. Draaien we het zo om. Tadaa! En dan plakken we het boven dit ding. Oké, dus nu maken we de mond met roze. De mond met de kleur roze. Wat eigenlijk een beetje oranje wordt. Dus we doen dit. En degene die je hoort is mijn vader. Die hoest heel vaak. Hij is een beetje verkouden. Hij was al verkouden toen nog 500 dagen was voor mijn verjaardag. Maar 500, ik bedoel 500. 105. Ja, 105. Ik weet niet echt zeker, dus we doen het goed. Dus we gaan alweer nog een beetje kleurig hier. Dus de kleine dingetje. En misschien kunnen we wel nog een paar wangetjes maken. Dit ziet er zo mooi uit. Oké, ja. En dit was het voor vandaag van Creatief met Elle. Ik vond het heel leuk hoe het eruit zag. En dit was Creatief voor vandaag. Doei allemaal. Ik hoop dat jullie het goed hebben. Doei!